Welkom bij de tweede aflevering van Caroline Down Under, waarin we Caroline volgen op weg naar de World Transplant Games, de Olympische Spelen voor orgaangetransplanteerden in augustus dit jaar in Australië. In deze aflevering gaat Caroline in Tiel de straat op om te weten te komen of mensen weten wat het belang is van donorregistratie. Jazeker. Ja, dat weten wij, ja. Ik denk dat het van belang is omdat je dan na jouw dood kun je iets betekenen voor andere mensen die daar weer mee door kunnen. Nee, ik zou het niet weten. Als je die invult, dan komen er meer donors natuurlijk. En dan worden de wachtrijen korter. Heeft u zelf een formulier ingevuld? Nee, daar heb ik niet ingevuld. Nee, nog niet. We zitten hier op de camping, dus nog geen tijd gehad. Ik heb zo'n klein kaartje. Absoluut. Nee, ik heb geen formulier ingevuld. Mag ik vragen waarom niet? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Ik hang er ook niet zo op na eigenlijk. Weet je waar je informatie kan vinden over het eventueel afstaan van donororganen en wat het belang daarvan is? Nee, ook niet echt via internet misschien. Nee, weet ik ook niet. Ik zou niet weten hoe ik dat moest doen dan, maar goed. Ik heb ook thuis geen computer, dus dan valt dat wel eens op. Nou, misschien een keer bij de apotheek of bij de huisarts het formulier ophalen, invullen en opsturen. Oh ja, dat kan wel, ja. Ja, dat kan inderdaad, maar voor de mensen die wel een computer hebben, die kunnen kijken op www.donorregister.nl. Natuurlijk moest er ook nog even getraind worden. En dit keer trainde Caroline met haar dubbelpartner Michelle bij SV Irene in Bilthoven. Caroline en Michelle speelden een dubbelpartij tegen Maaike en Yvette. Ja, meisjes, dat is allemaal wel gezellig zo. Maar volgens mij kunnen jullie beter even je spullen in gaan pakken. Want de conciërge zei dat hij het licht wilde gaan uitdoen. In het UMC in Utrecht werkt Patricia Batavier. Zij is transplantatiecoördinator. Ze vertelt ons meer over de procedure rondom orgaandonatie en wat een transplantatiecoördinator allemaal doet. Een transplantatiecoördinator is iemand die een coördinator is, maar waar een heleboel mensen nemen deel aan zo'n hele procedure. Waar het op neerkomt is wanneer er in een ziekenhuis op een intensive care meestal iemand is overleden of dreigt te overlijden, dan wordt er contact opgenomen met een transplantatiecoördinator. En dan wordt er gevraagd of iemand in aanmerking komt voor donatie. Soms hebben ze dan al het donorregister geraadpleegd, soms gaan ze dat nog doen. En dan wanneer natuurlijk duidelijk is dat iemand geregistreerd staat, of dat de familie toestemming heeft gegeven en uiteraard iemand geschikt is om te doneren, dan gaat een transplantatiecoördinator naar zo'n ziekenhuis toe en coördineert dan de hele procedure van begin tot einde. Dus dat betekent het hele stuk op de intensive care unit en daarna tijdens de operatie. En dan wanneer de overledene, wanneer de donor na de operatie weer teruggebracht wordt naar de intensive care unit, dan gaat de transplantatiecoördinator nog mee en gaat daarna naar huis. Jullie begeleiden hoofdzakelijk de nabestaanden? De nabestaanden die zien wij natuurlijk bij de donatieprocedure. En dat is dan een gedeelde verantwoordelijkheid. Dat doen we samen met de intensive care verpleegkundigen. Waarbij wij vooral proberen om op ons eigen gebied te blijven. De hele donatie en dus de familie informeren over wat we gaan doen, hoe we het gaan doen, hoe lang het duurt voordat we zover zijn. We houden hen ook steeds op de hoogte. Dus we informeren hen en we begeleiden hen over het hele donatietraject. En we informeren hen ook daarna, na de donatieprocedure, wanneer ze daar prijs op stellen natuurlijk. Want dat is heel erg belangrijk. Maar het is de intensive care verpleegkundigen kennen de mensen vaak natuurlijk al langer. Ja, ja. En hebben in dat opzicht al een band met hen wanneer wij weer als hele vreemde binnenkomen. Ja. Maar goed, wat is rare vraag misschien. Wat is er waar van het verhaal dat je mensen die hersendood zijn of zo eerder laat overlijden om die organen te gebruiken? Ja. Want dat zijn natuurlijk ook verhalen die je hoort. Ja,
is een grote angst bij mensen. Hè? Ja. En ja, die angst die is eigenlijk zo makkelijk weg te nemen. Allereerst, een dokter die is ervoor om mensen te redden. En niet om mensen dood te verklaren. Dat laatste, dat gebeurt wanneer elke andere mogelijkheid is uitgeput. Maar daar komt nog eens bij dat wanneer het gaat om donatie, dat die dokters, die patiënten of waarvoor het mogelijk toestemming gegeven gaat worden voor donatie, die dokters hebben helemaal niets met het hele transplantatietraject te maken. Die hebben niks met dat hele met die wachtlijsten te maken. Dus ze weten niet wie er op die lijst staat. Ze weten niet welke organen nodig zijn. Dat weten ze allemaal niet. En ook is er in de wet voorzien in de mogelijkheid dat er sprake kan zijn van belangenverstrengeling. Dat men gezegd heeft dat voor verschillende delen van zo'n hele donatieprocedure, ja, zijn ook verschillende dokters verantwoordelijk. En die moeten daar ook voor tekenen. De dokters die de hersendood vaststellen, moeten daarvoor tekenen. Is een neuroloog of een neurofysioloog. Heeft helemaal niets met de transplantatie te maken. Nee. Nou, en zo heb je dus allemaal verschillende onderdelen die, samen een geheel van een donatieprocedure vormen. Ja. Maar waar verschillende dokters bij betrokken zijn. Dus die angst dat mensen eerder doodverklaard worden, is volledig onterecht. Is volledig onterecht. Daar komt nog eens bij dat wanneer de hersendood, of wanneer je gaat een donatieprocedure gaat doen, dat er in de helft van de situaties praat je over een donatieprocedure bij iemand die hersendood is. En moet die hersendood vastgesteld worden. Dat traject kun je niet versnellen. Nee. En die hersennood die wordt weer vastgesteld door de neuroloog en de neurofysioloog. Die hebben daar helemaal niets verder met die transplantatie te maken. Nee. Dus die angst is er. Ik kan me voorstellen dat mensen die angst hebben, maar die is niet gegrond. Nee. Je noemt een paar keer het woord hersendood. Kan je, ja, uitleggen wat dat precies inhoudt? Hersendood betekent dat alle vitale hersenfuncties uitgevallen zijn. Dus dat je in een staat verkeert die niet verenigbaar is met het leven. Mm-hmm. En die hersenfuncties die uitgevallen zijn, zijn overgenomen door apparatuur of behandeling, medicatie. Dus al die dingen. En dat wordt ook allemaal gemeten. Dat wordt allemaal nagegaan. En wat is voor jouw gevoel het belang van het invullen van een donorformulier? Ik bedoel, je staat natuurlijk heel dicht, ja, bij de mensen. Ja. Nou, precies. En wat ik zie, dat zijn nabestaanden die zich heel erg moeten gaan afvragen hoe zou hij of zij het gewild hebben. Ja. En dat is wel een verschrikkelijke moeilijke vraag die je bij je nabestaanden neerlegt en die je ze kunt besparen. En dan hoor je ook nog vaak mensen zeggen van ja, op het moment dat er iemand als donor heeft gefungeerd, dan kunnen we niet goed afscheid nemen of, ja, dan zijn ze niet meer, ja, goed zichtbaar, ja, op het moment dat ze begraven worden. Ja. Hoe zit dat? Ja, ook dat is een hele begrijpelijke reactie van mensen. Maar het uitgangspunt bij de donatieprocedure is dat mensen, dat de overledenen opgebaard moeten kunnen worden, ook thuis. Kijk, we doen een operatie, daar ontkom je niet aan, nee, dat daar een litteken voor is. En dat is natuurlijk een snee gemaakt. Maar de operatie bij een donor gebeurt op dezelfde manier als een operatie bij iemand die niet is overleden. Mm-hmm. Nou, ik denk dat je heel veel hebt verteld wat de mensen nog niet wisten, Patricia. Dank je wel. Graag gedaan. Ik hoop dat mensen inderdaad er iets uithalen en de volgende keer denken van ik ga toch maar dat formulier invullen. Precies, dat, ja, hoop ik ook. Ja. Kijk ook de volgende aflevering weer, want dan neemt Caroline ons mee naar de atletiekbaan. Hij heeft een openhartig gesprek met haar zoon Damien en nemen we een kijkje bij korfbalvereniging Tiel 72 die voor Caroline een sponsorloop organiseerde. Tot de volgende keer.